We hebben een heel mooi menu gemaakt met Friese paling, met snoekbaars, met Fries rund en een dessert met bramen en dumkes. Komen alle ingrediënten uit Friesland? Uiteraard, uiteraard. We hebben ze in Friesland ook bereid. We hebben het mee hier naartoe gebracht en hier maken we het af vandaag. Maar de wien zal net uit Friesland komen, denk ik. Het leuke is dat er wel een knipoog heeft naar Friesland. Het is een Zuid-Afrikaanse wijn die Veenwouden heet. Dus ja, dat klinkt wel heel erg Fries natuurlijk, hè? Paling, snoepbaars. Ja, dat zijn toch allemaal dingen wat goed te leveren is. Suikerbrood, suikerbollen. Ja. Dus, En welke ingrediënten spreken u bijzonder aan? ja, ik ben zelf wel een bonenman, zeg maar. Dus die woudboontjes, ik heb het met Geert-Jan nog even over gehad hoe je die het beste kan bereiden. En dat heb ik een beetje nagedaan. En dat spreekt me heel erg aan. Mooie smaak. Goed. Ja.